aansluiten op hey, hoi, hallo. Dus hier met Mikro de Guren. En streek toch alle. Hey, wow, hey, ho, hey, ho, hey. Door Helsen in mijn teken was met ons met de raas. Van vastelavond 4 ze doen met smartphone op mijn tas. Mijn vrouw zag toen op zijn achterstand. Weet ze wat ik hoor? Ik komt die voor de carnaval, dus op mijn telefoon. Forceer nu voor mooie dagen en nacht. Maar aan een ding, hou zie het gedacht. Want als die druk 06411, dan wordt sie druk, de kantje van mezelf. Dan gaan we naar de geur besleed. Oh, hey, hoi, hallo, dus hier met mij. Ik vier nu de carnaval, en door op de ring. Omdat ik trek die door de straten, heb ik dat ding maar goed gelaten. Hey, de bericht is zo klaar besleed. Laat je achter naar de piep. Naar de geur, hey, wow, hey, hey, hey. Vastloop met namen van de Rio's leger. De telefoon, denk hey, ik zie me met je op mijn scherm. Ik zeg er had een kopje, mijn streepje zie me dan. Maar ja, zo is het niet, nou, als die begint, komt in de shop. Verlaat, meer aan veel en veel doen. Ik zing erin, al wil ik op haar snoet. Schiet maar op nu 06411. En werd het zie, weer het bandje van mezelf. Laat ik vuur nog alle. Ho, hey, hoi, hallo, is hier met mij. Ik vier nu allemaal aan door op de bericht. Omdat ik trek hier door de straten, heb ik dat ding maar goed gelaten. Hey, de bericht is nu aan bestreed. Laat je achter naar de piep. De bodem is schoon, wat moet ik nu doen? Het zweet al op de kop. Maar ik hou nog eens af, door de ene in land. En zonder kloppen met nog streepjes erop. Ik druk 06807. En ik hoor dit bericht van Mikro. Hey, hoi, hallo, het is hier met mij. Doe hier is nog carnaval en toch op dit bericht. Omdat du treks door die straten, heb ik ons huis alvast gesloten. Hey, de bericht, ik leg nu neer. Ik pak het op de streek, wo zijn die handen? Ja. De streek, we gaan zingen. Ja.